Renze Janko. Hey. Hallo. Dat is een brutale, hè? Hey. Ja. Ja. Ja, dat is een brutale. Wat dorst? Wat dorst ook? Wat dorst ook? Nou, kijk naar de volgende, hè? Hey. Nou vind ik het nog net zo erg, maar als straks echt dorsten hebt. Nee, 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 nee. Nee, never. Hey. Hier hebben we Sanne. Hey Sanne. Oh, verkeerde. Sanne, kom eens. Joehoe. Kom eens. Stro is leuker. Hey Rijntje. Die krijgen nice strieën. Hier is Reina. Reina. Hey. Hoi. Kom eens. Wat net? Oh, schön, dat is een boos. Nee. Reina.
Uniek. Maar grote buik. En dit is Silkevaya. Joe. Hey. Hey. Silkevaya. Ja, dat is zo. Hey, Pierretje. Hi. En dit is Genie. Wauw. Hey Genie. Sally. De mem van Genie. En... Oh, sorry. Mensen tijen. Hé jongen. Hé jongen. Het is net meer bij de dames, hè. Nee. Nee. Het is net meer bij de dames. Nee, net doe het. Hier hebben we Gea. Hey Gea. En Sjors. Caitlin het correct op Sjors rijden. En daar staat de rest. Het planst. De rug is Geertje, die moet nog even een beetje groeien. Gas eten. Stond te plassen. En we gaan nog even naar Johnny. Hey Rijntje. Hey. Hier is Johnny. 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 Hé hey, jongen. Zit hier mooi los. Hey.